25.000 olieballen en nog eens 4.000 appelflappen worden deze dagen bakt door de vrijwilligers van PKN Tjerke het Anker in Jesterwoude. Maar nu zijn er 40 mensen aan het werk. En het kost het heel ook je moeite om dat al alle jaren weer bij elkaar te krijgen. De meesten zitten altijd wel weer op de wacht. Ja, maar ik bel je, wil ze maar al wel in me vregen worden. Hè? Want ja, dat vind ik, maar toch, ja, en dan vind ik als altijd weer enthousiast. Ja, zeker, kom maar weer. 2 dagen lang is hier rond bakken, sorteren, inpakken en verkeerpjen. De vrijwilligers vinden het net slim om alle jaren weer hier in die warme keuken van de Tjerke te staan. Ja, je moet je ergens lekker uitleven, weet je wel. Achter elkaar door in de hitte staan, weet je wel. En de hitte van de dag trotseren en dan de mensen laten zien, kijk eens hier, dat hebben wij gedaan. Nou, daar doen we het voor. En dat hudde werkje smiet dus duizenden olieballen op. Het yield dat er mij ophellen wordt broekt voor het opknappen van het Tjerkegebouw. En daarvoor komen de bakkers graag in actie. Het is hartstikke gezellig. En je weet bij het vandorp. Voor het goede doel. En het brengt ook wel wat op. En op meer plekken in Friesland worden voor een goed doel olieballen verkocht. En dat gaat net altijd een goed. Een sneuwe bak voor braasband Loof den Heren van Wuddum. In de Walikoeken die Stuart verkocht hebben zitten alweer lietse zwarte bisjes. Wat het krijgt binnen is net duidelijk. Mensen die een poeder Walikoeken kocht hebben, kunnen ze voortsmieden en de poeder weer inleveren. Een sneuwe bak vliegen hier dus in Wuddum. En ik dit hier zitten er weer beestjes tussen de olieballen, al is het beestje dit hier wat onschuldiger. Dus dit zit er dit in? Ja, we hebben hier een lieve eerstbeestje erin, dus beter dan vorig jaar. En waar dit beestje tussen de olieballen vindt, zal er wiezen maar wezen, want er kunnen flessen wien maar woon worden. Een ludieke actie om de klanten weer om te krijgen. Al houden ze er rekken mee dat ze dit keer wat minder goed verkeerpje als in orenjeren. Ja, we hebben iets minder Walikoeken kocht. Want we wisten nooit hoe het al in hoe het gaat. Dus we hebben iets minder kocht dan vorig jaar. En als je weer zal dat opkomt. En we kunnen extra bijbestellen bij de bakker, dus te min hebben we nooit.